geniet jij ook zo waanzinnig van de Olympische Winterspelen in Sochi? En de medailles vallen als rijpe appelen van de bomen. Ga jij ook voor goud? De kranten staan natuurlijk vol van. Sochi kleurt oranje. Niet alleen oranje, goud, zilver, brons. Het is fantastisch. Nou, ga jij ook voor goud? En goud is dan weer een lekker acroniempje. Althans, je weet, ik hou daarvan. De G van geloven in jezelf. Geloof in je onvoorstelbaar grote potentieel. In het talent wat je hebt om te doen wat je doet. Geloof je erin dat je goed bent, dat je groots bent, dat je gigantisch bent. En geloof en goud, het woord goud komt ook van goed en God. Wat God ook voor jou betekent, de bron der bronnen. Maar geloof je dat er een oneindige potentie is waar je voor kunt gaan? Nou, dus geloven, dat is de G. De O van onderdompelen en ontspannen zijn. Als je kijkt naar onze fantastische man en vrouw, de hele tijd zijn ze ondergedompeld, enorm gefocust, geconcentreerd. Niets en niemand houdt hun af waar ze mee bezig zijn. Wat er ook ervoor of erna gebeurt. En tegelijkertijd helemaal ontspannen. Wat is dat genieten om ze bezig te zien met alle mogelijke ontspanningsoefeningen om tot rust te komen. De kunst van ontspannen concentratie. Dus de G van geloven in je potentieel, in je dromenleven en ervoor gaan en het willen en het kunnen. De O van onderdompelen en ontspannen zijn. De U van uitstekende mensen om je heen en uitmuntende prestaties leveren. Daarvoor gaan. Niet voor een 6, 7, 8, 9, nee, voor de 10 gaan. Uitmuntend zijn. En nogmaals, met uitstekende mensen, vooral ook om je heen. Die je energie geven. Die werken met jou in je resultaten, waardoor je opgetild wordt naar het volgende niveau. Die extraordinary zijn. En je kent die kreet van mij, extraordinary, dan gezien met O-A-R in het midden. O van ownership nemen. Dat jij eigenaarschap neemt van waar je bent. De A van accountability. Afspraak is afspraak, de adem vallen, daarvoor gaan. En de R van responsibility. Het vermogen om te responderen. Wat er ook gebeurt, jij gaat ervoor. En de D natuurlijk voor doen. En de D voor doorgaan. Het komt niet vanzelf, die medailles. We genieten ervan, op de bank zittend. Maar wat doe jij nou? Je hoeft niet de absoluut beste te zijn. Maar wat doe nou jij, en ook ik uiteraard, om voor goud te gaan binnen onze eigen tak van sport? Geloof je in jezelf? Ga jij er helemaal voor. Dus onderdompelen en ontspannen zijn. Omgeef je met uitstekende en uitmuntende mensen. En geldt dat ook voor jou. En ga je, ben je met doen en doorgaan bezig. Als je dat doet, waar je ook voor gaat, dan ga je voor goud. Heel veel succes. Komen nog veel meer medailles aan. Geweldig!